Ja, en dan merk ik ook wel dat ik daar serieus, als ik dat heel hard zo antwoord, word ik daar gewoon best wel verdrietig van. Ja. Welkom bij weer een nieuwe IGTV en vandaag gaan we hopelijk een wekelijkse rubriek introduceren. Ik mis namelijk echt persoonlijk contact met jullie. Ik mis het heel erg dat ik niet meer vlog, dat het best wel eenzijdig is en dat jullie heel veel niet van mij weten. Ik mis heel erg die interactie die ik heel lang geleden heb gehad, toen ik eigenlijk net begon met YouTube. Dus ik dacht, elke week doen we tea time, waarin ik jullie persoonlijke vragen ga beantwoorden. Die hebben jullie ingestuurd via Instagram. Dus without further ado, let's get started, shall we? Ik wil eigenlijk beginnen met de vraag, want die kreeg ik best wel vaak en dat vind ik ook wel een hele belangrijke. Hoe gaat het nou echt met je? Hoe gaat het nou echt met je? En normaal gesproken zou ik dan heel snel zeggen, ja, het gaat top en het gaat goed. En ik had in januari echt weer een mega lift, dat ik echt dacht, oh, ik voel me weer echt fantastisch. Maar als ik heel eerlijk ben, gaat het zeg maar mentaal niet het allerbeste hoe ik me ooit heb gevoeld. Ik ben er denk ik deze maanden achtergekomen dat ik eigenlijk een stuk minder lief voor mezelf ben dan ik altijd heb gedacht. En ik kom er ook soort van achter dat als iemand me nu zou vragen van hou jij echt van jezelf? Dat ik daar niet altijd volmondig ja op kan zeggen. En ik vind dat best wel heel pijnlijk en heel verdrietig. En ik merk dat ik daardoor ook heel erg soort van mijn gevoel voor veel dingen probeer af te sluiten. Want dat is een soort beschermmechanisme waar ik mee deal mijn hele leven al. Waardoor mijn tactiek is eigenlijk altijd, ongeacht hoe ik me voel, om gewoon door te gaan en door te werken. En vooral veel te werken. En dus eigenlijk niet te dealen met hoe ik me echt voel. En ik denk dat ik nu eindelijk na heel veel jaar klaar ben om daar wel mee te dealen en om daar wel mee aan de slag te gaan. En om te kijken waar dan die bepaalde onzekerheden vandaan komen. Ik merk dat het mentaal zou het beter kunnen gaan, maar ik heb het wel geconstateerd en ik wil er heel graag mee aan de slag. Ja, dat is antwoord op die vraag. Ik hoop dat er mensen zijn die dat herkennen en die zeggen van, oh ja, ik snap wel een beetje wat je bedoelt. Dat. Waarom zitten er steeds grote pauzes tussen video's op YouTube? Ik denk dat dat komt omdat ik, en dat heeft ook wel weer te maken met hoe gaat het nu echt met je. Ik denk dat ik heel erg zoekende ben waar mijn plekje nog bestaat op YouTube. Ik merk dat ik het best wel eng vind om dingen te posten. Omdat ik natuurlijk eigenlijk al 2 jaar lang eruit ben gestapt wat betreft vloggen. En heel veel mensen vroegen ook van ja, waarom ben je eigenlijk gestopt met vloggen? Dat kwam echt bij mij omdat er veranderde zoveel in mijn leven. Met Ed die overleed en mijn relatie die overging. En dan ook nog eens mijn vader die overleed vorig jaar. Elke keer had ik weer een soort privé tegenslag. Waardoor ik niet echt de energie kon vinden om dan door te vloggen. Waardoor ik merkte dat die vlogs veel minder persoonlijk werden. Ze werden ook veel minder leuk. En ik merkte ook dat mensen daar ook niet graag meer naar keken. Dus de behoefte nam überhaupt heel erg af. En toen dacht ik, ja, er zit gewoon ook verder niemand meer echt te wachten op die vlogs. Dus ik ben daar toen mee gestopt. En toen ben ik ook best wel überhaupt heel erg even verloren wat ik nou precies nog kan doen op YouTube. En wat mensen wel leuk vinden. En ik vind het nu nog steeds. Kijk, ik merk dat gossip is iets wat ik heel leuk vind om te maken zelf. En als er dan andere video's tussen zitten wat een soort probeersel is, dan wordt daar heel gemixt op gereageerd. De ene keer is het heel positief en de andere keer is het weer eigenlijk echt totaal. Of het wordt heel weinig bekeken. Dus ik merk dat dat mij als persoon wel heel veel doet. Dat is de reden waarom er elke keer zulke grote pauzes tussen zitten. Omdat ik wel merk dat ik het heel leuk vind om te doen. Dus ik ben dan eigenlijk bijna te onzeker geworden om iets te uploaden. Omdat ik gewoon niet meer weet of die behoefte er is. Terwijl ik eigenlijk zou moeten denken, ja fuck it, ik maak gewoon wat ik leuk vind om te maken. En dan zien we wel of mensen er nog naar willen kijken, ja of nee. En dat vloggen is dus ook iets dat ik, ja, ik heb het nu al zo lang niet meer gedaan, dat ik niet echt meer weet of daar nog behoefte aan is. Ben je mee bezig waar wij niks van zien? Echt met heel veel. Vanaf januari eigenlijk ben ik vooral achter de schermen bezig met een aantal projecten die
zo niet concreet zijn dat jullie er ook niks aan hebben als ik dat nu zo zou zeggen. Ik zag ook heel veel vragen, wat vind je ervan als je bekendheid zou afnemen of als je dit werk niet meer echt kan gaan doen? Ik ben wel iemand die heel erg bezig is met, oké, ik weet niet of YouTube forever is, ik weet niet of Instagram forever is, dus ik moet wel gaan kijken naar nieuwe business opportunities die ik heel erg leuk vind. Dus daar ben ik de afgelopen paar maanden heel veel mee bezig geweest en dat is dus veel achter de schermen. En ik heb ook echt geleerd om niet meer mijn bek open te trekken voordat iets heel concreet is. Dus ja, wat ik dan doe is dat ik gewoon zoveel mogelijk dat doe zonder dat ik jullie daarmee belast. In die zin dat ik dus ook niet ga zeggen, oh, ik ben met iets heel groots bezig. Ja, nu omdat dit de vraag is, maar niet in stories of zo van, oh, er komen grote dingen aan of zo. Ik wacht gewoon heel even tot het hopelijk lukt. Oh, dit vind ik een hele goeie. Wat vind je van de negatieve reacties op de video met Alice? Ben je het eens met de kijkers? Oké, dit is wel echt een goeie, want hier heb ik het met mijn team heel veel over gehad. De video met Alice kreeg ik echt heel veel nare reacties. Of in ieder geval reacties waarvan mensen zeiden, je bent echt een mean girl. Nou, ze komen nu allemaal zo in beeld. De strekking was vooral dat een groot deel vond dat ik Alice onrespectvol heb behandeld en dat ik haar niet in een goed daglicht wilde zetten en dat ik haar wilde neerzetten als een bepaalde type die ze niet is. Ja, en wat ik daarvan vond, ja, pijnlijk als in te bevestigd weer eigenlijk een beetje waar mijn onzekerheid vandaan is gaan komen. Van ik weet niet zo heel erg goed hoe ik mezelf kan zijn zonder dat daar dus bepaalde meningen op afkomen of zo. Misschien is het ook niet goed verwoord, maar ja, of ik me erin herkende, nee. Want ik heb echt een hele leuke middag gehad met Alice. En ik heb helemaal niet de intentie gehad om haar op een bepaalde manier neer te zetten. Wat je wel bij gossip moet beseffen, is dat mijn rol is om daar heel onpartijdig in te staan. En om dingen te vragen die, daar kan ik persoonlijk een mening over hebben, maar het gaat niet om mij. Dus het gaat eigenlijk meer om de gast. Dus als ik aan haar dingen vraag als, ja, maar ben je iemand die sowieso vaker beef wilde neerzetten? Dat is gewoon een vraag die uit context heel onaardig klinkt, maar binnen de setting waar we het over hadden, was het voor mijn gevoel een hele logische vraag. Want zij heeft haar video's zijn nou eenmaal gebaseerd op tea time, spill the tea, wat vindt zij wat iemand wel goed doet en wat iemand niet goed doet. En daar heeft ze inderdaad heel vaak een mooie boodschap in. Ik had het heel gek gevonden als ik haar geen tegenvragen had gesteld in die video. Ik heb het heel leuk gehad met Alice. Volgens mij heeft Alice het ook heel leuk met ons gehad. Ik heb daarna ook nog berichtjes met haar gestuurd van het was heel gezellig. Dus ik heb daar nul intenties gehad om haar anders neer te zetten dan andere gasten. En ik vind het vooral heel jammer, omdat het dus heel erg bijdraagt. En dat is mijn tekortkoming en mijn onzekerheid. Maar het draagt wel bij aan die gevoelens wat ik heb van, oké, dit is dus ook weer niet goed, weet je wel. Dus ja, ik vind het een moeilijk puntje, reacties en comments. Oh ja, en hier is dus ook weer een vraag. Heeft online haat effect gehad op je gesteldheid? Ja, daar ben ik gewoon heel eerlijk in. Ja. Ja, en dan merk ik ook wel dat ik daar serieus, als ik dat heel hard zo antwoord, word ik daar gewoon best wel verdrietig van. Ja. En ik wil helemaal niet janken nu, dus dat ga ik ook niet doen. Maar ik denk wel echt oprecht dat het effect heeft gehad op hoe ik me voel. En dat is helemaal niet van wijzen met een vinger of zo. En ik snap dat dit het werk is wat ik heb gekozen. En ik snap dat dit hoort bij als je een publiek figuur bent. En ik wou oprecht dat ik iemand was die heel sterk is. En die zou kunnen zeggen van nee, het boeit me allemaal niet. En laat mensen maar lekker praten en zo. Maar ik denk dat het wel heeft bijgedragen aan hoe ik me nu voel. En misschien niet eens als iets heel slechts, omdat het me wel wakker heeft geschud van, oh ja, dit is dus hoe je dus denkt over jezelf. En die patronen zullen er echt wel al langer in hebben gezeten voordat online haat kwam. Maar ik merk wel dat ik gewoon heel vaak me echt zo niet herken in wat er wordt gezegd en dat ik dan
zo graag wil dat iemand het anders zou kunnen zien. Terwijl ik echt rationeel gezien echt wel weet van ja, iemand zit achter een schermpje. Gewoon dat riedeltje van iemand zit daar en die tikt het en die is het vergeten. Maar ik zit daar dan echt vervolgens de hele dag mee. En soms zit ik daar veel langer mee. En het heeft ook zeker invloed gehad op keuzes die ik heb gemaakt rondom content. Ja, het is aan mij nu om met die tekortkoming van mezelf om te gaan. Maar ik vind het heel erg kort door de bocht om te zeggen, nee, het heeft me niks gedaan. En het raakt me blijkbaar wel meer dan ik dacht. Dit vind ik een goeie, want dit zie ik heel vaak. Kies je er bewust voor om minder te delen over je relatie? En zijn jullie nog wel samen? Ja, we zijn zeker samen. Maar ja, ik kies daar heel bewust voor. Als je me langer volgt, ik doe dit werk al sinds 2011. En als je me door die tijd heen hebt gevolgd, los van de vlogs waar je Danny wel zag. Ik was nooit iemand die heel erg dit soort dingen deelde op bijvoorbeeld Instagram en zo. Ik ben echt een hopeloze romanticus, maar ik ben niet zo mushy. En met mushy bedoel ik, ik heb het niet zo met couple goals foto's. Voor mij werkt dit het meest gezond om dat stukje lekker voor mezelf te houden. En het zit niet in mij, dat gaat nooit in me zitten. En dat wil dan helemaal niet zeggen dat je dan niet meer bij elkaar bent of dat het niet goed gaat tussen mensen. Ik denk juist dat dat een teken is in mijn geval dat het stabiel en veilig is. Oh, dit is ook een goeie. Hoe gaat het met het huis wat je ooit hebt gekocht? Nou, daar zit ik nu in! Jippie! En dat heeft echt fucking lang geduurd. Dit is echt een hels project geweest. Maar ik ben er nu heel blij mee. Maar het is echt hoofdpijn geweest. Want die bouw die heeft echt alleen maar jinx ondervonden. En het was een soort voodoo project. Wat helemaal soort van verschrikkelijk. Maar nu is het eindelijk af. Ook heel veel mensen die zeiden van ga je naar Den Haag verhuizen. Geloof gewoon niet alles wat in de media staat. Ik zit lekker in Amsterdam. En hier zijn we heel blij. En we zitten hier samen in dit huis. Nee, ik ga niet naar Den Haag verhuizen of zo. Dat is wel, ik vind zo. Ik schenk er geen aandacht aan. Maar ik vind wel bizar hoe ik dan wel eens artikelen zag van hier gaat Annanoushin in Den Haag wonen en dit is allemaal niet waar. Maar Lou, kies jij even nog één laatste leuke vraag uit. Wanneer ga je trouwen? Oh, wanneer ga ik trouwen? Die werd heel veel gevraagd, ja. Hè? Ja, die kan ik wel doen. Wanneer ga ik trouwen? Ja, ik weet het niet. En dat is ook omdat ik heel erg geniet van deze fase en van niet haast hebben. En omdat ik het eigenlijk ook stiekem heel romantisch zou vinden als dat echt een piepkleine aangelegenheid is. Ik denk dat de kans ook groot is dat als het zover is, dat dan precies niemand het gaat weten. Ik ben echt de laatste die druk voelt over dit onderwerp. En ik merk dat juist iedereen, of in ieder geval de media en inderdaad als er Q&A's zijn, gaan de meeste vragen hierover, wat heel begrijpelijk is. Maar ik neem alles heel lekker rustig en het komt wanneer het komt. Malou vraagt, wat is mijn grootste droom? Dan gaan we daarmee deze week afsluiten. Mijn grootste droom op dit moment is oprecht, dat mijn familie en de mensen die ik lief heb en ikzelf een soort innerlijke rust vinden. Dat is echt op dit moment mijn allergrootste droom. Ik merk dat ik en heel veel mensen om mij heen gaan door dit moment gewoon door allerlei, allemaal hele gekke transities. En die hebben best wel veel onrust. En ik hoop echt, dat is mijn grootste droom, dat ik gewoon meer innerlijke rust vind. En met mij ook de mensen waar ik het meeste van hou. Vind ik daarin ben ik echt, heb ik echt heel veel te lang genegeerd. En ja, niet genoeg aandacht aangeschonken. Dus dat is mijn grootste droom. Ik hoop dat jullie het leuk vonden en dat dit niet soort van te zweverig of te saai was. Als jullie denken, dit zouden we graag als vast segment willen, dan zou ik dat heel leuk vinden om te doen. En dan gaan we dat erin houden. En voor nu, dankjewel voor het kijken. Ik hoop jullie volgende keer weer te zien. Bye bye.